I think that if not more people try to reflect and take back their projections and take the opposites within themselves, there will be a total destruction. Geschreven in het West-Vlaams, daarmee dat 4 is. Elke lettergreep is een vonk dat kan papier klitten. Elke woorden flikkering en elke zin is een kampvuur. Wat je met je maten rond kunt zitten. Elke trek is like een vurige haard. Is dichter neer, elke EP is like de inferno die Dante meezoog. En elk album is de vuurwind wat dat de phoenix komt vliegen. Het moment dat alles komt tot eenheid. De taal is magisch en dat is niet enkele spreuken. Ook ik spreken leg ik soms een kart in de deuk en wil ik het delen. Dus heb ik het als gift. Verhef me dat ik je af en toe beladen en met een verbaal vergif. Ik was nog omgeven door de giftigheid van het leven. Vergiffenis, draait om geven, draait om iemand op te geven. Het is vergeven, verheffen, het is vergeven. Spreken met verheven, stem met je stemband smeden. Mijn woorden wegen kilo's, ze kunnen soms met moeite door de punt van mijn stilo. De schets ik eerst de context uit wollen stof, zodat mijn woorden zonder aarzeling het canvas neerploffen. Ik vind de essentie van mijn leven in de tekens, de karakters die meer dan juist de tekst manifesteren. Zijn karakters, ze leven, het zijn ware personages, het is een woordenboek. Een persoonlijke collage, de letters van ons alfabet staan in steen. De tekens aan de wand geven ons de vraag in twee. We klappen niet te veel en we klappen toe, want we klappen achter het gat en we krijgen klappen weer. Een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Zijn een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Zijn een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Always herupstellen en is upstelling of uptelling wijzigen. Dus draaien like de wissers aan een klok. Wisser maar dan hebben we nieuwe wissers van zin in onze horloges ontdekken. Dan hebben ze opnieuw staan. Opstaan, openstaan. Op een enkel vertalen wat dat van tel is. Waar je telkens de tel kent en de kennis van het talen, toen ga je hertalen en uiteindelijk herstaan. Een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Zijn een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Zijn een zonderling die hem soms afzondert van de zinnen en zondert, zonder dat hij het weet. Yes, it's partly unconscious and partly in their consciousness, and I think in a very dangerous way, namely in a way of giving up and running away into a fantasy world. You know, when you study science fiction, you see there's always the fantasy of escaping to some other planet and begin anew again, which means give up the battle on this earth. I think one shouldn't give up.